Yo mensen, vandaag weer een nieuwe video. Het is heel vroeg in de ochtend en ik ga vandaag naar Twente voor een soort van car meeting. Alleen dan een hele grote soort van car show waar je eigenlijk je auto neer kan zetten en dat iedereen je auto kan bewonderen. Leek mij super leuk om een keer heen te gaan, dus ik neem jullie vandaag mee. Ik zal niet heel veel met de camera gaan lopen, maar ik zal wel zeker wat leuke filmpjes / foto's maken. Dus dat is eigenlijk een korte video hiervan. Gewoon alleen maar super dikke auto's. Dus mocht je geen carliefhebber zijn, dan zou ik de video afraden. Maar als je wel een carliefhebber bent, zou ik hem zeker kijken. Dan komen hier nou allerlei clips en foto's van dikke auto's. Father, you should know I've been going solo. Want my love, baby, earn it. Yeah, dancing on my own. See if you can follow. Got me feeling alive. You work for, gotta go all out. Whenever you see me, don't be wasting my time. Watch me go, lose control. Is this real? All I feel, read the signs every time. Let's be real. Is die weer ready to go? Very good. Ja, dan komt de volgende golf aan, jongens. Je mag meedoen met Sunshine. Eerst inschrijven en dan kun je zich achteraan aansluiten. En tot 2 uur kunt u gerust meedoen. Dan komt de volgende. Geef je er wel een applaus voor deze eerste auto. Laat je horen.
Oké, dat was hem weer. Ik vond het super leuk om hier een keer bij te zijn. Ik hoop dat jullie het ook echt leuk vonden. We hebben heel wat dikke auto's gezien, heel wat mooie foto's gemaakt. En natuurlijk, het belangrijkste, we hebben het gezellig gehad. Willen jullie meer van dit soort content zien? Laat het even weten. Ik vind het oprecht super leuk om te maken. Ik hoop dat jullie het ook leuk vonden. En wie weet doen we dit vaker. Ook wil ik jullie bedanken voor het kijken. Vergeet zeker niet te abonneren en te liken op mijn kanaal voor meer. En zeg ik zoals altijd, latersss. En dan zie je hier natuurlijk nog een draaivol. En als allerlaatste wil ik natuurlijk ook volksbase bedanken voor het regelen en voor deze zieke bijeenkomst. En nu zeg ik wel echt, laterss. Hoe je er nou uit? Gewoon? Gaat rijden? Hier. Oh ja, dus rijd ik erin.